Buma NL is wel heel belangrijk voor de Nederlandse artiest. Ze supporten ook de Nederlandse artiest. Ik heb ook de Sena Award, de Buma en de Sena Award heb ik gewonnen als talent met Ik kan niet zonder jou. Dus ja, ik vind het wel heel erg belangrijk om daar altijd bij te zijn. En dat plan ik ook van tevoren in. Ja, en het is ook gewoon, jullie zijn er, de radio's zijn op één plek. Je leert nog heel veel dingetjes, dus je krijgt een beeld van hoe eigenlijk het in elkaar zit, het hele gebeuren. Marco Borsato heb je eventjes gezien en die heeft dan dingen uitgelegd hoe hij bekender is geworden en wat hij daaraan gedaan heeft. En dat vind ik best wel interessant allemaal. Dus, ja. Welk deel heb je daarvan opgestoken? Nou ja, dat je kunt vallen, maar dat je ook weer opnieuw op kunt staan in principe. Dus ja, dat eigenlijk wel. Ook bij hem zat het in die kleine dingen? Dat denk ik wel. Dus ik denk dat het ook wel vooral zijn familie is die erachter staat.